Yo mensen van Gekke Spellen, leuk dat jullie kijken naar deze nieuwe video van Road to Diamond Ascent Rivals. Dus vandaag spelen we weer met de KN en ik heb een team niet captured. We hebben 39 headshots, dat betekent dat we er nog 61 moeten. We gaan vandaag voor de, laten we zeggen voor de 7 headshots. Ik probeer elke aflevering mijn headshots te breken van het vorige potje natuurlijk. Dus we moeten minimaal 7 halen om het te verbreken, zeg maar. Ik ben nog steeds... We spelen weer op de map Redwood. Ik vind het persoonlijk een van de chillste maps die er is. Je hebt namelijk zoveel open ruimte en ook gewoon door een elkaar. Dat zijn van die randebielen. Die echt alleen maar met, hoe heet dat? Ah, kom eens hier. Kom hier. Charlie. Hij komt sowieso terug. Wat? Overwatch kill. We lost Charlie. Overwatch kill. Ah, goeie kill. Slecht van mij, ik had gewoon moeten nemen. Hipfire werkt niet echt heel goed met de Ascent Rivals. Met SMG's wil dat echt prima. Securing C. Maar goed, dan hebben we dat ook weer in de Losing Alpha. note. Be advised. Hostile UAV incoming. Oh, teammate, je loopt op B, maar je captured Be hem niet. advised. Hostile counter UAV. Ben je fucking dom of zo? Jezus. Hostile UAV above. Ook dat het de enemy was, maar dat was een steen. Kan iemand alsjeblieft die counter UAV uit de lucht schieten? Wat kan ik dat zelf niet? Nee. Ik heb hem. Enemy took Bravo. Dus dan moet ik dat even aanzetten straks. Nee! Fucking hell! Alweer die vent, jongen. Je kan ook niks met een counter UAV in de lucht. Maar ik ga voor die comeback. We gaan nu 0-4, maar ik weet het zeker. Onze eindscore is positief. Misschien niet heel erg positief. Securing Charlie. Be advised. Nee. Hostile power core online. Oh, dan heb ik dus ook niks aan Hostile mijn red hater dot. detected. Shit. Losing Alpha. Ja, maar we hebben ook een Securing Bravo. één headshot. Losing Oh, Alpha. dat is zo irritant. Waar staat dat in? Smoke check. Securing Charlie. Beetje irritant, want ik heb nu geen minimap. Fucking hell. Fuck. Oh, hier staat het. Mooi, hij is kapot. Aan de kant. Te langs. Ah! Fucking hell, hij is te goed. Ik kan er niet tegen, jongen. Hier komt sowieso iemand. Losing Alpha. Losing Alpha, echt niet. We're being dominated. Ja, maar Go on flexible. the offensive. Securing Bravo. Hostile UAV spotted. Leier. Be advised. Hostile UAV online. Hostile UAV above. Fuck. We hadden 1 headshot, we hebben er nu 41. Securing C. Ik hoop alleen niet dat die vent straks weer zijn powercore haalt. Ik hoop dat ik een keer mijn powercore moet halen. Voordat het niet was. Be advised. Ah! UAV incoming. Shit. Potjes te moeilijk. Netjes zijn. Securing Alpha. Losing Charlie. Tripsy, je moeder stinkt. We're being dominated. Go on the aggression. Ze hebben gewoon triple cap Be en wij advised. hebben gewoon niks. Hostile counter Oftewel, UAV de is Dutch gaat online. heel snel voorbij. Hostile UAV above. Ja, wat hebben ze niet? Hostile UAV, hostile dit, hostile dat. En mijn team die Securing captured A. niet. Ik ben ook fucking de enige persoon die captured. Take what you can from this and win the next round. Ik zeg even, go, cap. Veen. UAV inbound. Motherfuckers. Zo. Securing A. Ja, kijk, eentje die luistert. Ja, dan is We het ook lost the niet battle, bij. but the war goes Wat? on. Bring your A game. Fucking kut game. Team doet niks.
waardoor sowieso al de Spaanse fucked up raakt, want ze hebben een Philip pakket. Daar kunnen wij een keer mijn eentje ook niet heel veel aan doen. Wasted. Halftime. We gaan zien wat de tweede helft ons brengt. Ik ga 6 om 10, het moet wel echt wat beter. Secure the objective. Maar goed, ook de slechte potjes moeten natuurlijk wel geüpload Securing worden. C. Natuurlijk zijn Enemy leuke has potjes Alpha. wel leuk om Charlie te secure. kijken. Maar ik bedoel, als Hostile wij... power core. Nee, online. fuck! Be advised. Hostile hater in your Ja, ook AO. nog een hater. Mijn Enemy leven took is Bravo. compleet. Het begon allemaal in het begin. Ik heb een heel goed team eigenlijk. Securing A. Ja, Killed. ja natuurlijk. Typisch. Fucking hell. Er is maar één iemand in het team die positief gaat. Securing Bravo. Ja, wat wil je doen tegen een fucking team die niet capture? Met een team die niet capture. En dan ook nog een power core en een Advised. hater. Hostile UAV incoming. En UAV, maar die UAV is niet zo... maar goed. Ik zat straks even te twijfelen, zou ik dit uploaden? Maar weet je, het moet maar gewoon. Mooi, de bouwkoers voorbij. Want ook, ja, zoals ik net al zei, de slechte potjes horen gewoon eenmaal tussen. Securing B. Fuck! Mensen met de QI. Hostile counter UAV Dan above. hebben ze Radar is weer down. wie dan hebben ze dit, Hostile weer dan hebben UAV ze above. dat weer. That. Fuck is het? Securing Bravo. Kom dan! Fucking poes. Ja, natuurlijk. B locked down. Motherfucker. Ik had trouwens een capture aangezet. Dat leek me wel wat gemakkelijker. Die worden wij gewoon geowned. Dat was gewoon een karma voor mij. Jeuk. Get owned, motherfucker. Nope. Oké, dat mag ik eigenlijk niet zeggen. Oké, ik weet dat hier iemand komt. Of gaat komen. Ik weet niet. Ja. Jawel, ik had gewoon moeten blijven staan. En elke fucking enemy speelde ik fucking irritant. Fucking elke, ook al heb ik hem zelf. Jeetje. We hebben nog maar 1 headshot opgepakt deze game. Dat is echt heel slecht volgens mij. Ja, ik weet dat het slecht is, maar ik weet niet of het 1 headshot is. Misschien waren het 2. Die sinks, het is de grond. Sinks. Dat is echt niet goed. Default's ready. Smoke him out. Ja, tuurlijk! Losing Bravo. Hostile UAV Er zit above. zoveel frustratie nu, maar dan kan ze helemaal al 4 drukken. Enemy Maar ik took doe B. het niet. Want, nou wel. Enemy took A, wat hebben ze niet genomen? Smerig. Securing Alpha. Ja, nou ik heb maar mijn kill. Losing Charlie. Jouw kill, maar goed. Alpha locked down. Ik moet een team hebben dat gewoon capture. Enemy took C. En ik wil een noob team tegen me en zo hebben we Be weer. advised. Hostile counter UAV is Kom dan. online. Hostile UAV spotted. Weer low. AIA. Toms, het ventje. Fuck, die zag ik niet. Had iemand dat kunnen callen of zo? Dus noods gewoon typen. Dus van watch out. Die is ook weer. We worden echt Be gerekt aan alle advised. kanten. Hostile Cerberus inbound. Nee. Dan ben je Hostile level UAV above. 150 en dan speel je met C4. Counter UAV Dan heb je inbound. ook wel echt de definitie van een retard. Losing Alpha. Maar ook echt een hele zware retard. Als je hier trouwens. Being dominated. Go on the offensive. Kom dan. I'm waiting for you. Ja, mag ook wel. Wasted. Karma. Securing Charlie. Ach ja, tuurlijk. 14, 20. The round's nearly over. Try to redeem Ah, yourself. vet wel. Ik hoop dat het volgende potje een beetje beter potje is. C locked down. Ik heb bijna veel procent, thanks.
ik wist niet of dat een enemy was of niet. Ik Securing zat echt te A. kijken van dit, wat is dat? Scout. KO. Oh, ik ben zo schil. Losing C. Oh shit, man. Nou, we hebben toch nog maar 2 of 3 headshots gepakt. Ik wil jou bedanken voor het kijken naar deze serie. Nee, naar deze aflevering. Vergeet niet te liken, vergeet niet te abonneren. En dan zeg ik tot de volgende Mission failed. game. New assignments incoming. Tot de volgende aflevering. I didn't sign up Precies for this hetzelfde. shit. En hopelijk need to hebben we dan fight meer smarter. headshots dan 2 of 3. You've seen my work. Houdoe. It speaks for